Ik ben Louise Doorman en ik ben jurist. Ik ben gespecialiseerd op mediarecht en auteursrecht en ik werk heel specifiek voor omroepen en productiemaatschappijen. Dus ik weet heel veel van vrij weinig. Ik ben ooit begonnen om theaterwetenschap te studeren, film- en televisiewetenschap. En dat vond ik zo ontzettend leuk en ik wilde werken in de film en televisie. En ik wilde stage lopen en ik kon eigenlijk nergens terecht, want ik hoorde iedereen de hele tijd maar praten over rechten en contracten. En niemand had zoveel behoefte aan wat ik wist als theaterwetenschapper. En zo ben ik ertoe gekomen om rechten te gaan doen. Ben ik uiteindelijk afgestudeerd in strafrecht, maar toch weer teruggekomen bij film en televisie. Alleen dan als jurist. Toen ben ik begonnen bij een productiemaatschappij. Dat is dus in de privésector. En dat zijn bedrijven die onder heel hoge spanning televisieproducties maken. Daar ben ik na 3 jaar in een reorganisatie ontslagen. En toen heb ik gesolliciteerd bij het Commissariaat voor de Media. En dat is een toezichthouder. Dus toen daar werd ik aangenomen. Toen ben ik dus bij de overheid terechtgekomen. Uiteindelijk ben ik er bijna 10 jaar gebleven, waarvan het grootste deel als hoofd juridische zaken. En toen na die tijd wilde ik heel graag vrijheid hebben en ik wilde heel graag dat private en dat publieke combineren. En toen heb ik een maatschap opgericht met 2 anderen die ook in de media en entertainment werkten. Dus samen bestreken we zeg maar de hele mediawereld. En dat heb ik 7 jaar met veel plezier en succesvol gedaan. En nu ben ik sinds 1 januari helemaal zelfstandig. Dus het is denk ik afhankelijk van de sector waarin je werkt of een maatschap wel of niet voordelen kan bieden. Maar ik denk in mijn sector die zo snel verandert en waar veel bezuinigd wordt, dat je beter overleeft als je wendbaar bent. Dus om op de vraag terug te komen, waar ben ik nu goed in? Ik ben goed in heel specifiek mediarecht. Dat is het recht dat ziet op de omroepen. Dus hoe de overheid aan omroepen regels oplegt wat ze wel en niet moeten doen. Over sponsoring, maar ook over hoe de publieke omroep in elkaar zit. En daarnaast weet ik ook veel van auteursrecht. En dat is wat productiemaatschappijen en omroepen onderling zeg maar doen. En dat heeft heel specifiek met auteursrecht te maken. Dus ik ben eigenlijk een superspecialist op mediajuridisch gebied. Ik los juridische problemen eigenlijk steeds meer op door goed te kijken wat er is. En ik moet heel eerlijk zeggen, heel vaak op een niet-juridische manier. Maar het gaat erom om het probleem op te lossen. Dus wat dat betreft is mijn doel dan geslaagd. Wat ik als groeiambitie heb is om me iets breder te ontwikkelen. Dus niet alleen juridisch, maar breder, letterlijk breder. Dus ik wil kijken of ik in toezichthoudende functies zou kunnen groeien naast het juridische werk dat ik nu doe. En ik zou ook graag eens buiten de media willen kijken. Maar ik heb daar helemaal geen haast mee, want wat ik nu doe, dat is natuurlijk waarom mensen mij vragen. Omdat ik heel goed ben in dit specifieke onderdeel. Maar die groeiambitie heb ik zeker. En daar ben ik ook, mijn week is zo verspreid dat ik altijd probeer om daar mijn netwerk in op te bouwen. Ik ben sinds ik zelfstandig ben geworden me veel meer gaan richten op netwerken. En ook eigenlijk specifiek op vrouwen. Ik ben het helemaal niet eens met het beeld dat vrouwen niet solidair zouden zijn. Ik ervaar in mijn werk juist het tegenovergestelde. Ik vind vrouwen erg solidair met elkaar. Ik vind vrouwen die zeg maar net 10 jaar ouder zijn dan ik, vind ik ook heel solidair met mij. Ik merk dat die enorm openstaan om mij te helpen of op weg te helpen. Wat ik moet leren, heb moeten leren, wat ik steeds meer doe, is om daar ook een beroep op te doen. Dat vond ik in het begin een beetje gek. Dan kreeg ik een naam van een vrouw via om die te mailen of zij eens een kopje koffie met me wilde drinken. En ik merk eigenlijk dat de deur altijd open staat en dat vrouwen heel erg bereid zijn om hun netwerk open te stellen. Maar ik geloof absoluut dat netwerken wel de sleutel zijn om te bereiken wat je wil. Buiten dat je gewoon erg goed in je vak moet zijn. Ik denk voor ondernemen, of je nu jurist bent of niet, dat het allerbelangrijkste is dat je een noodzaak hebt om jezelf te ontwikkelen. Om nieuwsgierig te zijn. En niet alleen jezelf ontwikkelen in je vak, maar ook om je als mens te ontwikkelen.
Volgens mij gaat dat hand in hand. Heel erg openstaan voor de wereld en verandering niet alleen niet erg vinden, maar leuk vinden en daarnaar zoeken. Ik denk dat dat voor ondernemen eigenlijk de belangrijkste eigenschap is die je moet hebben, maar ook die je moet ontwikkelen en die je moet blijven onderhouden. Dus jezelf altijd blijven prikkelen en ontwikkelen. En wat ik zelf vind, maar dat is omdat ik in een sector werk die vaak onder hoogspanning werkt, dat je ook goed erop moet letten dat je een goede balans hebt tussen spanning en ontspanning. Dat je daar heel goed op moet letten. Je kan niet 24 uur altijd maar op de toppen van je kunnen werken. Dus daar probeer ik erg op te letten. En mijn beste ideeën heb ik altijd als ik een probleem laat liggen, een nacht slaap, 's ochtends het zwembad induik. Zwem, alles van me afgooi en heel vaak komt dan opeens het moment dat ik denk, zo moet ik het doen. Dus dat is belangrijk om jezelf niet voorbij te hollen. Gewoon ook precies moet zijn, afspraken na moet komen, mensen terug moeten bellen. En tegelijkertijd ook weer niet bang zijn om daarin een fout te maken, wat ook weer heel vrouw-eigen is, om het allemaal zo goed te willen doen. Dus dat is iets waar ik altijd mee blijf worstelen, maar ik hoop zolang ik me daar maar bewust van blijf, dat het dan iets helpt.